Wij stellen aan je voor Sandra Nap. Deze 24-jarige inwoner van Ljouwert zal de komende weken als zielster meedoen aan de Paralympics. Handicap? Mijn handicap is het Marfan-syndroom. Dat is een bindweefselafwijking. Hoe heet dat? Marfan-syndroom. Ja. Het is een bindweefselafwijking waarbij het bindweefsel vrij slap is over het hele lichaam. Sandra komt in actie in de Skut 18-klasse. Skut 18-klasse, dat is een tweepersoons Paralympische boot. Het is een soort skiffboot. En die is volledig op ons aangepast. Sandra zielt in Rio te jaren met haar maatje Rolf Schrama. Rolf stuurt aan en ik doe de hele bemanning, dus ik doe de zeilen. Ik heb 3 zeilen toen beschikking, een groot zeil, een fok en nog een extra voor de wind, een janaker. Sandra zielt pas zo'n 2013 en dus is het best wel opvallend dat ze als zielster meedoen zal onder de Paralympics. Ik vind het nog steeds een beetje onwerkelijk. Van des tot elkaars nek. Ja, dat kan me nog niet heel goed voorstellen. Ik denk dat het besef pas komt als we daar tijdens de openingsceremonie zijn. Bij de Aroene Olympische Spelen zeggen Sandra en Ralf met een protte belangstelling naar de races van Pieter-Jan Posma en Marit Bouwmeester. Nou ja, zo tijdens de Spelen hebben we veel geanalyseerd over de baan en hoe de anderen het deden tijdens de reguliere Spelen. Veel informatie uit kunnen halen. Dus dan is het echt een race van Pieter-Jan of van Marit of van wie dan ook. Hoe doen zij dat en hoe zien die banen eruit. Dus op zich is dat een hartstikke mooie voorbereiding voor ons om dat zo te zien. En hij hokker eindresultaat met Santariering dan Lierde. Zelf zie ik het rond een plek 3, 4. Nou ja, toch hopen dat er nog wat meer in zit. Toch maar even plek 3 is voor jou dan, Lieke. Ja, nou dat zeker. Ik ga niet voor een plek 4. Wil je meer weten van Sandra Nap? Bioscoop of discotheek? Dance of rock? Friesland of Holland? En weten wat ze kiest uit zulke soorten dilemma's? Zorg op omroepfriesland.nl.